Hallo, dit is Alianza van Alianza Gaming en welkom terug bij Eldaria Survival. En vandaag gaan we iets nieuws doen. Ik heb een map gemaakt en een kompas. En wat we gaan doen is lekker exploren. dat zei ik heel mooi, maar dat gaan we dus doen. We gaan kijken wat er allemaal in ons wereldje bevindt. En ik zeg, we gaan die kant op. Dus, let's do it. En ik gebruik weer default texture pack, want ik hou van verandering. Dus, default. Ik vind de graskleur mooier of realistischer. En En ik weet of jullie het weten, ik heb een nieuwe video geüpload net. Of nou vandaag. Rainbow King minigame. Erg leuk vind ik hem zelf om te spelen. Hij is erg goed gelukt. Redstone is snel, compact. En een nieuw soort randomizer heb ik bedacht. En kijk die. Zeker. Zeker kijken. En ik ga ook voortaan als ik een episode post ga ik praten over de filmpjes die ik heb geüpload. Zodat we over iets te praten hebben, want vaak hebben we niet zoveel om over te praten. Dus Rainbow Runner kwam op het idee. Ik had filmpjes gezien van Minecraft PG5 heet die, geloof ik. En hij had een filmpje over Guitar Hero in Minecraft. En ik vond het een leuk concept, dingetjes die langs vliegen, dan moet je klikken. Wow! Oké. Maar in ieder geval, ik vind het een leuk concept of spel. Dat er dingen naar je toe vliegen en dan moet je op het goede moment klikken. Dus ik heb een soort van Rainbow Runner versie gemaakt. En deze is Rainbow King, want ik kan hem natuurlijk niet Rainbow Runner noemen. En ik heb niet gekeken naar Rainbow Runner, ik ken het. Ik weet wat het is, maar ik heb niet naar de Redstone Ring gekeken. Dus, ik ben hier al even geweest. Zoals je kan zien, daar is een torch. Want ik ben even off-camera gegaan, zoals je kan zien. De map was hier al. Maar verder ben ik niet gegaan, want ik dacht, hey, dit wil ik in een episode doen. Dus, ja. Wow. Ik laat wel veel torches achter. Holy moly. Oké. Wacht. Ik ga even wat hout halen, dan maak ik een boot. Achievement getting wood. Kan dat? Oh, ik heb waarschijnlijk een nieuwe bin. Oké, oak wood. Oh, dit is oak. Cool. Ik dacht dat is het donkere gebeuren. Spruce of zo, ja. Benchmarking. Krijgen we alle achievements opnieuw. Nou, en boot zijn met de nieuwe update beter of zo. Dus, oh, draai. Ja, let's go. Volgens mij, ja, ze konden niet meer kapot door lilypads. Even kijken of dat waar is. Kom op. Wow. Wauw. Lilypad. Die neem ik mee. Oké. Hierheen. Hier wel. Of varen we een stukje. Deze kant op. Oh, mijn hand. Hey, kijk. Squid. Ik pak er een paar, zodat ik een ooit misschien nog een boekje bij kan houden. Gimme al inkzak. 2. Dat is al genoeg. Oh, oh, oh. Oh, yo, die boom. Oeh. Stop. Kom hier. Juist, ik krijg het bootje terug.
Oké, map. Waar ben ik? Hier. Oké. Hoe kan dit? Hoe kan dit? Ik ben hier nog niet geweest. Gefixt. Oké. Oh ja. Ik ga een automatische sugarcane farm maken, is mijn plan. Dan moet ik ook nog wat redstone vinden. Volgens mij heb ik daar al wat van. Zo. Oké. Oh, nog meer bergen. Een sapling. Die neem ik ook mee. Oké. Een koe. Wow. Dat is een waterval. Oh, nog een koe. Zo, dan gaan we hier zo in een cirkeltje terug. En ja. Dan even kijken wat hier is. Een grot. Oh, nog wat lijk. Hoe kan dat? Ja, we hebben al heel wat. Oké, dus we hebben ook een melon seeds. Oh, we kunnen nog geen sticky pistons maken. Dat is heel vervelend. Nou, sowieso, dan maak ik... wat zal ik doen? Nou, ik ga eerst even slapen. Oh, het is nog geen night. Is het nu night? Nee. Geen sticky pistons. Nou, dan ga ik denk ik maar weer... mijnen. Plant ik wel even mijn oak sapling. Want er zijn hier niet zoveel oakbomen. Bijna alleen spruce. Dus... ik denk dat dat wel handig gaat zijn. Zo. Water voor hem. Of haar, weet niet. Slaap, jee. Oké, okay. Oh, wat een eng geluid. We hebben
ben ik mijn chest gevonden. En deze chest is al leeg. En overal staan torches, dus hier ben ik al geweest. Maar ik ga dit wel bewaren, zeg maar. Niet. Ik ga hier vaker komen. Hier ga ik dingen bouwen. Hopelijk. Hier ga ik gewoon verder naar beneden. En even kijken op welk niveau we zijn. Okay. We moeten nog eventjes. En we zijn op diamond en slime niveau. Oh, en iron. We hebben niet zoveel iron dus. En ook niet kool. We hebben sowieso van alles nog niet zoveel. Dus. Ja. We gaan kijken wat er gaat gebeuren. Ik ben vergeten alles eentje hoger te maken. Dat doe ik wel, anders stoot ik elke keer mijn hoofd en duurt het echt super lang om naar beneden te gaan. Ik ga ook een animal farm maken heel snel. Liefst kippen. Omdat, ja, die zijn klein en fijn. En die geven veren en vlees, maar het lijkt me ook koeien of kippen zou ik willen hebben. Of varkens. Nee, het liefst koeien of kippen. Want die geven niet alleen vlees, maar ook nog ander item. En met elk item kan je wel wat. Met veren kan je deel van pijlen. En leather, ja, op zich boeken. En armor. Goud. Woehoe. Oh, ik hoor al wat water. En wat lava. Ver weg. Nou, misschien toch niet zo ver weg. Oh, kijk eens. Wacht eens even. Ik blijf het maar vergeten. Hé, kijk. Kool. Even wat lerk. Hoe als ik dat was vergeten, hadden we nooit slimes gevonden. Ik weet niet, waarschijnlijk omdat ik dan creative speel en daarna survival. Dat het daarom op peaceful staat. Want in creative heb ik het op peaceful, zodat ik geen last heb van monsters. Het is veel kool. Oeh, nog meer. Oeh. XP en kool. We hebben al bijna level 30. En als we 2 diamonds hebben, dan maak ik een enchantment table. Dat weet ik nu al. Dan ga ik geen zwaard maken of zo, maar een enchantment table. En dan kan je voor heel weinig kan je gewoon items zo goed maken als een diamond. Item die dan van iron gemaakt zijn. Dus dat is mijn tactiek. Boom. Oké. Voor de rest lijkt dit een random losstaande gang te zijn. Oké. Oh nee, toch niet. Nee. Oh ja, yeah. Bedstone. Boom. Kijk, hier ben ik geweest. Duidelijk. Van een gang die ik nog niet. Waar ik nog niet was geweest. Oké. Okay. Nou, tijd om verder te gaan. Kom ik hier vandaan? Waar kom ik vandaan? Hier. Nee. Wat? Hè? Hier kom ik vandaan. Ja. Oké. Okay. Hopelijk vinden we hier wat diamonds. Hier hoor ik lava. Woehoe! Yeah!
2, sowieso een enchantment table voor ons. 3, 4, enchantment table en geenchant zwaard. Yes. Now we're getting there. Welk niveau? Vijf. Oké, niveau 5. Tijd om een beetje te gaan strip minen. Oh, get gebied. Volle inventory. Oh, bedrock. En meer redstone. Nog meer redstone. Oké. Cool. Nu is diamond eraan de beurt, of niet? Hopelijk. Op XP. Wacht. Ik kan nog geen enchantment maken zonder een diamond pickaxe, want ik heb obsidian nodig. Oh, het leven is zo ingewikkeld. Oké, dus. Oh, dan kan ik geen enchantment table. Nee, want ik heb 4. Oh! Oh, hallo. Daar ga ik even kijken. Kan ik hier omhoog? Nope. Nope. Hier omhoog. Lampje. Lava pultje. Hier heb je altijd kans op diamonds, omdat hier een grote open plek. Maar nee, iron deze keer. Oké. Gaan we weer verder. Of ik maak even een klein huisje. Want we gaan de volgende episode al verder. Nu al. Ja. We zijn al iets te lang bezig zelfs. Maar door die diamonds wil je zo snel verder. Ik hou ook nog even verder naar het recorden. Zo. Even dit pakken. Oh, te veel kool is er. Nou, ik vind het fijner, maar kool vinden is niet echt meer hoe het was, zeg maar. In 1.6 en zo, toen was het veel moeilijker. Voelt het. Oké. Nou, voor de sier, crafting table. Niet echt nodig. Maar ja, oké. Dus dat was het weer voor deze episode. Hopelijk vond je het leuk. Thumbs up voor de diamonds. En dan zie ik jullie de volgende keer.